Do you know the story? No. Ernest Shackleton was an English explorer in the early part of the century, of the 20th century, and the story that we're focusing on is the story of in 1914 when he wanted to be the first guy to cross the continent of Antarctica. The ship got trapped in the ice and was destroyed, and he managed to save all of his crew with no radio, very little resources, but through optimism, great leadership skills, and obviously a great understanding of of the landscape and of sailing, he managed to save his entire crew. The show's called 69 degrees south, and that was the moment, or the latitude at which the ship sank. And so we refer to that in the story as the moment of crisis. And at that moment, Ernest Shackleton made a decision to change his objective, which was to cross the continent of Antarctica and rescue all of his men. So it's in that decision that we're really interested in, and we're making a juxtaposition with crisis now, and how do people deal with crisis, and the contemporary crisis we're looking at is climate change. So do we just continue on with what our objectives are in the face of what's happening environmentally, or do we stop and kind of take a new stock of what's happening and try to make holistic changes to save ourselves or save our planet, or make a reverse in what's happening? And Kate lamps go actually out, and you'll be on just shy of Kira. Yeah, even a tiny bit further. That's good. And yep, that's great. Okay. Yeah, see, actually this is starting to read more of a portrait from all angles, because I really get the... And also just this idea of direct contact with the light. Fantastic. So can we have Carlton be kind of like next to Crean, basically? Great. Sophie, how do you feel about this direction? Yeah, that's lovely. See, I think that's good, actually. What is the most difficult thing about stealth walking? Well, everything's difficult about stilt walking. Just the balance, first of all, just, you know, being able to change your direction quickly and get really close to the other stilt walkers, close to these icebergs, you know, it's all very tenuous, but also with the puppet, keeping your body motion and your movements separate from the puppet so that everything that you experience, the puppet isn't affected by, which I think that's the most challenging. The idea began from a staging concept, so we were interested in putting puppeteers on stilts. There's something about puppets that puppets do very well, that, and I would dare say even better than actors can do, in that a puppet can be very neutral, and in the way that as much as the audience invests in them emotionally determines how rich their experience can be. So if what you're saying is that the puppets have more influence on our imagination, and that's why we experience it more. I would say so. We've worked with marionettes before. The stage can only be as deep as the human arm can reach, or you have to have a bridge that's above the whole audience, and when you have the bridge, the puppeteers are 20 feet or 6-7 meters away from the puppet, so you lose something in that.
So Eric had this great idea to have people be able to walk all around with the marionette. What are you doing? This puppet is having trouble walking, and he has a tendency to spin on his feet. So this is going to help it, I think. It's kind of like a pedicure for puppets. The characters that the puppeteers play, because they're visible in our minds, are part of the landscape. And they're not just as simple as trying to make them disappear. They represent the sort of spirit of the landscape. There's actually a story about Shackleton wherein he and a couple of his colleagues were alone, but they kept sensing that there was another person with them. Tegen het einde van de voorstelling betreden dansers in rode kostuums het toneel. Al dit rood verwijst naar de opwarming van de aarde in de huidige tijd. Wie zijn jullie? Wij zijn Vals Alarm. We zijn een musical theatergroep. Waarom staan jullie op deze Noorderzondag? Nou, we willen onze vereniging natuurlijk promoten. Wij zijn altijd op zoek naar nieuwe leden. Dat is altijd leuk. Vooral mannen, vrouwen, dat kunnen we altijd wel aankomen. Maar mannen zijn altijd welkom. En daarnaast hebben wij in november een hartstikke leuke show. 3, 4 en 5 november. Dan staan we in de Hoefijzerfabriek. Dat is een keer een andere locatie dan wij normaal gesproken doen. Dan staan we in Martini Plaza. En ja, dan gaan we onze voorstelling... Staal heet de voorstelling. Gaan we opvoeren. Ja, je moet een auditie doen voordat je bij de groep komt. En de meeste mensen die hebben wel iets van zangles gedaan of al scholing gehad. Maar sommigen ook die zijn gewoon goed van zichzelf. Die kunnen zo meedoen. En we zijn allemaal amateurs, maar we proberen zo hoog mogelijk niveau te bereiken met wat we neerzetten. We hebben een professionele regisseur, we hebben een professionele choreograaf en een professionele dirigent. De tango ook? Nou, je hoort het al. Het is een passie. Het is het gevoel. Je danst
met emotie. En het is allemaal improvisatie. Je hebt basispassen en daar improviseer je. Je improviseert op de muziek. En nou ja, je hoort het. En jullie hebben het gezien ook. Dus geen enkele dans je hetzelfde. Tango heeft best wel de reputatie dat het heel moeilijk is. Nou, het is geen makkelijke dans, maar het is wel een dans als die jou grijpt. Ja, dan hou je niet meer op. En bovendien, iedereen die kan lopen, kan ook de Argentijnse tango dansen. Het is niet een dans met dat je spagaat moet kunnen of 10 keer rond moet draaien. Een heleboel mannen in Nederland denken dat dansen ja, niet mannelijk is of zo. Maar ik vind dansen juist wel mannelijk. Je moet ook spierkracht voor hebben. Kijk maar naar de dansen van Nationaal Ballet. Het zijn 1 bundel spieren. Meneer, is dit ook iets voor u om te gaan doen? Ja, ik denk het wel. Vertel. Nou, ik heb heel veel ritmegevoel. Want wij hebben namelijk gehoord vandaag dat het heel moeilijk is om mannelijke leden te werven. Voor het dansen? Ja. Oké. Ja, ik kan me er iets bij voorstellen. Vertel, wat is daar moeilijk aan? Nou, als je heel lang bent, dan is het heel lastig om te dansen. Dat had ik vroeger al toen ik in de disco stond. En dat vond ik niet natuurlijk, zeg maar, voor mij. Maar ze zeggen, ja, het is niet macho genoeg. Hoe denkt u daarom? Ja, dat is het ook. Het is helemaal niet stoer. Wij zijn van Golf Muziektheater. We hebben afgelopen jaar met Bon en Berend in de stad Schouwburg gestaan. En volgend jaar juni staan wij met de Titanic ook in de stad Schouwburg. En we staan hier dus nu te flyen. Gisteren nog met de NNO op de Uitmarkt opgetreden. Dus dat is onze jongste lid. Afgelopen jaar heeft hij meegedaan in Bon en Berend. Ik zal even laten zien. Hij staat ook in het grote boek. Maar mijn opa zei tegen mijn ouders dat of ik mee wou doen. En dat wou jij wel? Ja. Was het ook leuk? Ja. Wat heb je allemaal gedaan daar? Gezongen en bloemetjes weggeschopt. En ik heb met het vlaggetje gezwaaid. Volgens mij had je ook een heel mooi kostuum aan. Ja. Draai je lichaam eens iets meer zo. Ja? Kijk eens over je schouder naar de camera. Nou, wij staan hier namens de fotoacademie en de fotoschool van Groningen. En ja, we hebben dus 2 soorten opleidingen. De fotoschool die zit meer in de wat kortere cursussen. En de fotoacademie dat is echt een fulltime opleiding. Nou, die kun je dagopleiding, avondopleiding, zaterdag. En doe je kin eens iets meer naar beneden, dat je een beetje opkijkt. Zo is het goed. Ja, mond dicht. Ja. Ja, trek eens die ene wenkbrauw omhoog. Ja, en een beetje zo, een beetje fel kijken. Heel goed. Is er een beetje interesse nog voor fotografie? Ja, en ik denk dat door de digitale technieken van tegenwoordig steeds meer mensen met een fotostel rondlopen. Dus je ziet ook heel veel vragen van, is het wel digitaal? Want ja, deze camera is nog ouderwets, analoog. Dus je ziet heel veel mensen geïnteresseerd naar de digitale camera's. Dames, jullie zien er prachtig uit, maar wat doen jullie hier? Wij gaan straks een optreden doen met hofdansen. Wij zijn een historische hofdansvereniging en ja, we gaan dus hier straks optreden. Een historische hofdansvereniging, wat kan ik me daarbij voorstellen? Nou, je hebt natuurlijk historische dansen, maar je hebt bijvoorbeeld volksdansen. Dat werd meer door het volk gedaan. En wat wij doen is hofdansen. Dat werd aan de adellijke Europese hoven gedaan. Dus daarom hebben wij ook dit soort kleren aan. Onze dansen zijn ongeveer van 1500 tot 1900, maar onze kostuums zijn 1860. Ik ben via een vriendin van mij erbij gekomen. Die zat erbij en die kende ik van violes. En zij zei tegen mij, nou dat is ook wel iets voor jou. En zo ben ik erbij gekomen. En nou vertel me nog even, wat is er zo leuk aan hofdansen? Het is gewoon het hele sfeertje om klassiek ook met elkaar om te gaan, ook gewoon op de les. Dan moeten de heren de dames vragen en om in een kostuum te zijn. Het is gewoon hartstikke leuk. Waar moet een jurk nou aan voldoen om in die tijd te passen? Nou, het is belangrijk dat de taille
die zit net iets boven de heupen. Want als je de taille hier vlak onder de borst hebt, dan zit je in de 19e eeuw. Dat is iets te laat voor ons. Er zit meestal een grote hoepel aan. Met een heleboel ondergoed eronder. En bedekte schouders. Dat is erg belangrijk.